Welkom bij Schelde-Mondig. Mijn naam is Nicole Wieme en ik heb vanavond als gast Veronique Varie met de passie voor haar vak, geloof en zang. Wie is Veronique Varie? Vertel. Ja, ik ben geboren in België, in Maldegem, in 1960. Dus ik ben 62 jaar oud, net geworden. En ik woon nu in Aardenburg, ik ben getrouwd. Ik heb 2 kinderen, maar die zijn inmiddels de deur uit. Want ik heb al 3 kleinkinderen. Nou, leuk. Veronique, jij hebt mij een heel mooi verhaal verteld over het geloof en jouw zang. Dat fascineerde mij, ik heb jou horen zingen. Vertel eens, hoe ben jij bij dit onderwerp gekomen, geloof en zang? Waar komt dit vandaan? Nou, ik ben ten eerste gelovig opgevoed. Ik ben al heel mijn leven, ik ben Rooms-Katholiek. Ga ik naar de kerk. En ik zing ook al heel mijn leven. Dat is gewoon, dat hangt aan elkaar, hangt samen. En ik vind het leuk om te zingen, maar ik heb er eigenlijk nooit iets bijzonders mee gedaan. Tot op het moment, kort nadat mijn moeder overleden is, dat is nu 6 jaar geleden. Toen dacht ik bij mezelf, toen ontmoette ik iemand die zangles gaf. En toen dacht ik bij mezelf, als ik er nu nog echt iets mee wil doen, dan moet ik het nu doen. En zo ben ik ook tot het zingen gekomen. Dat is wel heel mooi. Heb je daar ook dan een speciale cursus voor gevolgd? Ik krijg nog steeds les. Ik krijg iedere week 1 uur per week les. Maar het is natuurlijk ook niet alleen die les die belangrijk is. Je moet ook elke dag oefenen. Ja. Want een stem is een spier en dan moet je oefenen, net als alle andere spieren. Dus ik oefen iedere dag thuis. En ik ga 1 keer in de week naar de les. En dan wordt bijgeschaafd wat ik goed doe, wat ik niet goed doe. En zo gaat dat. Als ik je even in de reden mag vallen, heb jij dan ook noten moeten leren? Ja, maar noten die kon ik al van op school, van op de lagere school. Van de notenkrakers. Ja, van de notenkrakers, ja. Ik kon al noten lezen. Dat was wel een voordeel. Ja, dat is een voordeel. Ja. En dan zing je dan ook in een koor, of hoe moet ik dat zien? Ik heb heel lang geleden hier ook in Oostburg in het koor gezongen. Dan ben ik daarmee gestopt, want ik was toen nog niet zo lang getrouwd en je hebt kinderen en je hebt zoveel dingen te doen dat je er niet altijd aan toe komt. Maar dan zijn we naar Aardenburg verhuisd en daar zat ik wel in de kerk, maar zong ik ook niet in het koor. En toen ik zat mee te zingen natuurlijk en er zat iemand voor mij en aan het eind van de dienst zei hij, jij kan zo mooi zingen, jij moet in dat koor gaan staan. En toen dacht ik, ja, eigenlijk moet ik dat wel doen. En ik zing nu in het koor, in het gemengd koor, in de katholieke kerk in Aardenburg. Maar ik zing ook solo. Sedert dat ik begonnen ben met lessen nemen, na een tijdje zei mijn zangleraar, die zei van, nu gaan we eens een concertje doen. Oké, ja, we gaan eens een concertje doen. Ik had dat natuurlijk nog nooit gedaan, helemaal alleen staan was toen in het kerkje in Sint-Kruis, een kerstconcert, voor een volle kerk. Mooi. En dat is best wel spannend de eerste keer, maar als je dat meer doet, dan wordt dat ook... Ja. Dan wordt je eigen. Dan gaat dat beter. Ja, dat is wel heel mooi, Veronique. Ja. En de kerk en het zang, hoe moet ik die connecties zien? Ja, Want ik heb heel veel van je gehoord en we hebben vaak gepraat. En je hebt zoveel mooie dingen en mooie verhalen. Ja, het zingen is voor mij ook een uiting van mijn geloof. Ik zing ook veel kerkelijke liederen natuurlijk, niet altijd, maar toch veel. En zingen is voor mij een manier om te tonen dat ik geloof, mijn geloof uit te drukken. Ik vind dat een heel mooie manier om mijn geloof uit te drukken. Ja. Want ik ben katholiek opgevoed. Ik ging altijd naar de kerk als kind. En dat ben ik eigenlijk blijven doen, ook na mijn huwelijk. Mijn man is ook best gelovig. En mijn geloof is ook een houvast in het leven. Ik heb ook bepaalde dingen meegemaakt. Achteraf denk ik, als ik nu niet had geloofd, had ik dat toch anders ervaren. Ja, daar heb je echt steun in gevonden. Ja, juist. Ja, zo ben ik ook met mijn moeder in 2016 voor het eerst naar Lourdes gegaan. Ik had echt zoiets van, Lourdes, oké. Lourdes, mijn moeder zei, je moet eens meegaan.
En ik dacht van ja, meegaan naar Lourdes, dat is echt een commercieel gebeuren. Dat heeft niks met geloof te maken. Maar als je daar dan komt en je staat daar en je ziet dat allemaal en die mensen, dan denk je ja. Wat zie je dan? Nou, Kan je dat kan uitleggen? je eigenlijk niet uitdrukken. Dat is gewoon mensen die elkaar steunen, die daar zijn en uitdrukken dat ze, ja, ze zoeken aan één kant veel mensen toch, want er komen daar veel zieke mensen, gehandicapte mensen. Ze zoeken genezing natuurlijk, dat is niet iets dat voor de hand ligt. Meestal is dat niet zo. Maar ze worden gesterkt. Ik heb daar mensen gezien die ja, in een rolstoel zitten, eigenlijk niks konden. Maar als je ze ziet, ze staan bij die grot, ze staan bij dat beeld. En je ziet ze gewoon stralen. En dan denk je, er is meer dan dat wij denken tussen hemel en aarde. En ik weet het, niet iedereen zal het met mij eens zijn. Het is natuurlijk, het hoeft ook niet. Nee. Ik respecteer iedereen zijn mening. En wie niet gelooft, ja, ik vind het jammer voor de mensen die niet geloven. Want ik heb er heel veel steun aan mijn geloof. Ja. Maar ik zie daar dingen gebeuren dat ik denk van, ja kijk, die mensen zijn gelukkig alleen maar omdat ze hier zijn. Ja. Ja, die heeft een bepaalde kracht. Ja, het geeft kracht, ja, inderdaad. Ja, want ik moet eerlijk zeggen dat ik jou, ken je al 26 jaar. Klopt, ja. En dat ik dan zie hoe dat allemaal geëvalueerd is, ja, dat vind ik gewoon heel mooi. En dan hoor ik wel eens wat, dat jij naar Lourdes ging. Maar ik hoorde ook dat je dingen voor de kerk deed. En ik dacht, wat doe je dan nu? Vertel eens. Ja, dat is weer een gevolg van het feit dat ik dan natuurlijk veel in de kerk zing. En ik ben ook lector in de kerk geworden dan. Ik lees de eerste lezing. Wil jij eens uitleggen waar lector is? Ja, een lector in een katholieke dienst begin je met een opening en dan heb je 3 lezingen. De eerste lezing, de tweede lezing en het evangelie. Meestal wordt het evangelie altijd door de voorganger voorgelezen. Maar daarnaast heb je nog een eerste en een tweede lezing. Die wordt door een lector gelezen. Ook voorbeden, mededelingen, die worden door de lector. Dus een lector is eigenlijk een assistent van de voorganger. De voorganger kan een priester zijn, maar aangezien er ook niet zoveel priesters meer zijn, is dat ook dikwijls een leek of een pastoraal medewerker die de dienst voorgaat. Dus dat is een lector. En heb je daarvoor moeten leren dan? Nee, daar heb je niet voor moeten leren, maar een eis als lector is wel dat je goed kunt praten, duidelijk articuleren, rustig praat. Want de mensen moeten natuurlijk het verhaal, want een bijbelverhaal is niet eenvoudig. Het is niet zo dat je zo maar even een verhaaltje vertelt. Soms is het de tekst wel moeilijk. Die moet je ook zelf, als je lector bent en je moet die tekst overbrengen, een paar keer goed doorlezen voor je goed begrijpt wat erin staat. En als je rustig en duidelijk leest, begrijpen de mensen dat. Dat heb ik ook moeten leren natuurlijk. Maar ja, ik kan dat vrij goed ook. Dat heeft ook mijn zangles weer steun in gegeven. Want ik was in de coronatijd, of net voor de coronatijd, dat weet ik niet precies meer, is de bisschop van Breda, bisschop Liesen, 2 keer voorgegaan hier in Aardenburg in de kerk. En toen, de eerste keer, was ik lector. Dus echt? ja, voorgaan met de bisschop is natuurlijk wel, Dat is wel een voorrecht. een hele eer. Maar ook een beetje zo van, wat gaat jij ervan vinden? Ja. Want ja, ik ben tenslotte maar een leek. En ik vond wel een groot compliment dat hij na de dienst zei tegen mij dat ik zo'n goede lector was. Dat hij zei, je hebt bijna, maar hij wist natuurlijk niet dat ik, je hebt eigenlijk een beetje een geschoolde zangstem. Maar hij weet natuurlijk niet dat ik zangles volg, maar ik vond dat wel een heel mooi compliment. Dat was jouw geheimtje dan? Ja, dat was mijn geheimtje. En ik heb het hem niet kunnen zeggen, maar ik vond het wel leuk dat hij dat zei. Dat is wel heel mooi, hoor. Ja. Vind je niet? Maar je draagt op die manier ook iets bij aan de kerk. En ik ben, doordat ik lector was in de kerkzong, een aantal jaren geleden ook gevraagd om secretaris te worden van het parochiebestuur. Ja, dat En vertel ook eens. daar heb ik ja op gezegd. Ja. Een beetje een beetje. Een beetje. Ach, de man die mij vroeg, die zei, want ik zei toen ook in het begin van, ja, maar ik heb het best wel druk. Ik zei, wie het druk heeft, heeft altijd tijd voor meer. Dat klopt. Die heeft altijd tijd om meer dingen te gaan doen. En in het begin dacht ik, ja, wat moet ik doen? Maar je krijgt ook, als je dat gaat doen, je wordt benoemd door de bisschop.
Maar je krijgt ook een cursus. Oh. We zijn er 5 avonden naar Hoeven geweest. Naar Bovendonk, waar de priesteropleiding is. Dus daar kreeg je toch een opleiding? Ja, dat was voor het parochiebestuur. Okay. Krijg je wat je moet doen maar je moet natuurlijk wel weten wat je moet doen als parochiebestuurder. Je kan niet zomaar iets... het is ook aan regeltjes gebonden. Dus ja, dat doe ik nu bijna 4 jaar. In juni volgend jaar is het 4 jaar dat ik dat doe. Maar het is niet zo eenvoudig om daarbij te komen dan? Of hoe moet ik dat zien? Het is wel eenvoudig om... Ja, je moet je natuurlijk wel inzetten. En je moet wel een bepaalde basis hebben. Het zou mooi zijn als meer mensen dat zouden gaan doen. Maar helaas, net als overal zijn vrijwilligers. Want wij zijn eigenlijk maar vrijwilligers. Ook al zijn we bestuurslid of wij zijn gewoon vrijwilligers. Maar vrijwilligers is overal een heel schaars goed. Er zijn er niet veel van. En ja, het zou mooi zijn als er meer mensen zijn die dat zouden doen. Maar je hoeft eigenlijk geen speciale kwaliteiten te hebben. Je moet alleen je geloof een warm hart toedragen. Ja, je had me ook nog verteld over de dingen wat dus eigenlijk naast het kerk, wat de kerk nog allemaal doet. Op dit moment, want er best wel veel mensen met armoede, noem maar op. Jullie spelen daar ook op in. Kan je daar iets over vertellen? Ja, wij doen geregeld collectes voor bepaalde doelen. En onder andere Caritas is een van de doelen waar wij geregeld voor collecteren. Caritas Stichting die ontfermt zich over mensen die het moeilijk hebben, die bepaalde problemen hebben. Dat kan financieel zijn, dat kan ook geestelijk zijn, dat kan op alle vlakken zijn. En de Caritas is er omdat, dat is een beetje de weldoenerszijde van de kerk. En zij ontfermen zich over mensen die bij hen aankloppen met een hulpvraag op allerlei gebieden. En komt dat nu op dit moment veel voor, Veronique? Of heb je daar ook je beroepsgeheim in? Het komt wel. Ik ben niet betrokken bij de Caritas. Het komt nu natuurlijk net als bij veel dingen. Er wordt meer beroep gedaan om hulpinstanties. Wij zijn als kerk, als katholieke kerk, ook vorig jaar ingestapt in het project Schuldhulpmaatje. Dat is ook een organisatie die zich bezighoudt met mensen die schulden hebben, die daar niet uitkomen. En die de stap naar een professionele instelling is er net een stap te ver. Maar de organisatie van Schuldhulpmaatje is door vrijwilligers wordt dat gedaan. Wordt dat door jullie zelf gedaan? Nee, dat is een organisatie. Okay. Maar zij hebben wel een beroep op ons gedaan om hen daarin te steunen. Okay. En mensen die binnen onze organisatie al actief zijn, daarbij te kunnen betrekken. En wij hebben ons ook de gemeente Sluis doet daaraan mee. En zij signaleren waar de mensen zitten die problemen hebben, die hulp nodig hebben en Schuldhulpmaatje probeert die mensen via een buddy te begeleiden naar een traject dat ze uit die schuld. En hoe komen ze dan aan zo'n buddy? Ja, dat zijn vrijwilligers ook weer. Ook vrijwilligers. Ja, en dan wordt dan een aparte organisatie. Ja, maar jullie zorgen het is een landelijke organisatie en ze zijn hier begonnen volgens mij toen in Hulst. En ook in Terneuzen. En toen is ook aan onze kerk en aan de gemeente Sluis gevraagd of wij daarin wilden meewerken. En daar hebben wij ook op geantwoord. Om dus als ik het goed begrijp, jullie zitten dus in dat kerkbestuur. Ja. En jullie zijn dus eigenlijk ook vrijwilligers die dus mensen helpen in nood. Ja, klopt dat? Ja. Wij doen als parochiebestuur niet mensen persoonlijk helpen. Maar het is altijd zo, als iemand bij ons aanklopt om geestelijke of financiële ondersteuning is natuurlijk moeilijk. Want dan moet je ook weten, is het nodig of is het echt, is de vraag gegrond. Dus dan kunnen we dan wel via een andere organisatie, net als de Caritas en Schuldhulpmaatje, kunnen we daarachter komen. Maar mensen kunnen altijd een beroep doen op een parochie. Dus altijd op een kerk. Daar is ook de kerk voor. Het is niet alleen het geloof dat belangrijk is, maar het is ook wat we kunnen doen voor de mensen. Ja, dat is ook heel belangrijk. Ik begrijp het. Zeg, Veronique, ik heb jou zo mooi horen zingen toen jij bij mij in huis was. Zou jij voor mij
een klein stukje willen zingen? Ik ga het proberen. Mijn stem is niet optimaal, want ik ben al een hele week verkouden. Ik heb gisteren gezongen in Adenburg in de dienst voor de overledenen. Daar heb ik een heleboel liederen gezongen. Daar zit klassieke muziek in, maar er zit ook moderne muziek in. En ik heb een stukje van Beethoven, Ich liebe dich. En dat heb ik ook gisteren gezongen, dat vind ik wel toepasselijk. Ga ik een klein stukje van proberen zingen, zonder begeleiding. Laat me niet kippenvel gemakkelijk. krijgen. Ja, ik ga het proberen. Ich liebe dich, so wie du mich am Abend und am Morgen. Noch war kein Tag, wo du und ich nicht teilten unsere Sorgen. Auch waren sie für dich und mich geteilt, leicht zu ertragen. Du tröstetest im Kummer mich, ich weint in deine Klagen. In deine Klagen. Drum Gottes Segen über dir, du meines Lebens Freude. Gott schütze dich, erhalt dich mir, schütz und erhalt uns beide. Gott schütze dich, erhalt dich mir, schütz und erhalt uns beide. Erhalt uns beide. Erhalt uns beide. Sprakeloos, Veronique. Echt, Dank je. ik kreeg kippenvel. Ja. Zo mooi, zo mooi. En ik hoop echt, ja, dat ik nog heel veel van je kan horen. Want als ik dan hoor hoe jij aan het zingen bent, als je door mijn huis loopt, nou, het is geweldig. Dank je. Ja, echt sprakeloos. En ik denk ook wel dat jij je gevoel, alles, je passie. Dus dit is echt jouw passie Ja, klopt. en je vak en je hobby. Ja. Nou, ik Inderdaad. hoop dat de kijkers vanavond net zo genoten hebben van dit gesprek als ik. En nou, tot de volgende keer.